What is up guys, it's Jordan and welcome back to this brand new video. Today we're back at Shell Shock on this extremely hot day. We're playing a game mode, I don't even know anymore what it's called. I had to take the first half hour or something understanding how it works. But we have these RFID tags which we have to take to the factory to load cash onto. And then go to the deposit thing and deposit them. Let's see if we end up winning this game, but yeah. It was pretty fun. Like I said, I had to get used to it, but it worked. If you're new, then make sure to subscribe and enjoy this video. No man's land. Oh, hit? Yes, and I'm hit. No man's land. Sick! That was one. Hit! Oh, er zit eentje daar tussendoor. Ja. Wat? Factory om te laden is hier rechts. Maar ligt daar dat ding dan? Ja. De storage is aan de andere kant. Dat ligt ook weer daar. Oké, maar waar moeten we nu eerst heen? Factory. Eerst naar de factory om je druppel op te laden. Ja. Dan naar de storage om daar punten te pakken. Oké. Gino, Ja. links. Helemaal tegen de zijwand. Dan zullen we kijken of we die factory kunnen pakken dan? Zeg je? We moeten eerst de factory halen. Bas? Ja, We moeten die factory halen, kom. ja. Je druppel opladen. Yo, let's go. Ze hebben de factory al. Oh, vet. Contact. Hit! Dat staat niet opgeraakt. zandheuvel. Die loopt achter de zandheuvel tot 30 meter.
zijn hoofd geweest. Weggedoken. Hit! Juliano, zit je boven? Nee, ik zit boven. Oké.
What's up guys, just real quickly in between. It appeared to me that more than 96% of people that are watching my videos are not yet subscribed. So if you like this video and want to see more, then make sure to subscribe down below and check out my other videos. This was it for the little intervention. Enjoy the rest of the video. Nee, nog niet. Ben je geraakt? Nee, nee, nee. Oké. Maar Gino, hou even. Hou het vast daar. Ja, opgeladen, oké. Top. Kom maar, kan jij opladen? Er zat 2 kabels hier, 2 kabels. Oh. Hoe je gaat. Hit! Teammate schiet me af. En waar moeten we nu heen met die tag? Ja, dat lijkt me ook. Ja, dat is een beetje... Achterin, Ja? zeg maar in dit open veld, Ja? net voor die hele grote muur waar hun net heet het achter staat. Ja? Die Daar groene staat, daar staat de deposit. muur. Oké. Dus dan moeten we, ik denk helemaal via links, dat helemaal kleren tot ze weer terug bij de span zijn en dan kunnen we inleveren. Oké. Dat is best wel moeilijk hoor. En inleveren is bij is weer zo'n apparaatje daar of zo? Oké, helder. Ja, het is weer zo'nzelfde box. Ik zie je wel, ja. Oké. Oh, dat is teammate, holy shit. Hey, waar staat die dinges? Ja, hier midden in het veld, hier. Als je hier doorheen kijkt, zie je hem rechts staan, bij die paal. Als je mij covert, dan ga ik naar die volgende muur rennen. Ja, vanaf waar wil je gecoverd? Hè? Ja, achter in de span, ja. Oké. Pas op, zit er een achter de muur. Jeroen, Ja. kom even bij. Ja. De koffer staat hier, hè? Wij gaan cover fire geven, maar ja, ik Ja, weet er niet. zit ook iemand achter het schot daar. Welk slot? Ja, hier op, kijk eens in een hoofd is hier voorbij. 12 uur. Oh ja, ik zie hem. Dit schot of? Nee, achterin. Met die bruine camo erop. Maar zit er iemand in de loopgraaf, jongens? Nee, volgens mij niet. Ja, daar is hij weer. Ja, kun je het proberen. Kun je gewoon Ja, maar hij zit hier. Hit! Oké, koffer. Dan ga ik klaar rennen. Hit! Fuck. Oh, dit is een kutding dit. Ja, maakt niet uit. Zitten ze alleen links? Ja, volgens mij wel. Oké. Mag je heel even door? Ja. Ah, hit! Hit!
Oh, hit. Hallo! Oh, zo. Sorry man. We zijn er bijna, mannen. Hit! Lekker mannen! Eigenlijk zit daar een houten box. Ja? Daar eigenlijk het hoekje van die huis. Ja, daarom lopen we staan daar te kutten. Ja. Nee, grapje. de blik van schrik. Teringlaaiers. Hit! Ja, je begon echt
Hit! Well guys, there you have it. This was the game at Shell Shock at this extremely hot day. We ended up winning. It was 100 versus 60. I'm really happy. It was a fun game in the end. It took some getting used to, but I think it was really nice. I hope you guys enjoyed this video. If you did, then make sure to give it a like and subscribe down below. I'll see you guys in the next one. Peace!